Het is druk in café De Stam in de Jouwer. Dartsleervaffers binnen uitrond voor de finale met haar eigen Danny Noppert. Gewoon binnen naar Engeland aanreizigen. De rest van zijn vrienden zit hier. Het wordt een wedstrijd van ups en downs. Maar het publiek op een Jouwer houdt moed. Hij gaat het redden. Hij gaat het redden. Ja, het is allemaal spannend. We zitten hier allemaal met zweethanden. Maar ja, hij maakt het wel. Hij moet even de beuker even ingooien. En dan komt hij wel weer om. Hij wordt niet gewoon. Jazeker, hij is een strijder. Hoe doet het? Ja. Het kan nog een tandje beter en ik hoop dat het nou een tandje beter gaat. Maar Noppert moet zijn meerdere in Glen Durrant erkennen. Durrant maakt het krijgt wat meer. Hij raakt iedere trippel bij de eerste beurt. Gadvergeme en Danny krijgt net. Die gooit een pikkraad 60 jaar en dan maakt hij het ouw. Dat is gewoon jammer. Nou, hij had gewoon een leuke wedstrijd neerzetten. Maar een hele leuke sensatie gewoon. Hij wil gewoon krijgt net de betere. Jammer. Ja, hij komt nog wel. Hij komt nog wel. Hij is voor ons de nummer 1. Zeker weten.